Jullie worden wel hard aan het werk gezet hier. Ja, maar het is ook beter voor de buurtbewoners zodat we een lach op hun gezicht kunnen krijgen. Vind je het ook een beetje leuk om te tuinieren? Valt mee. Vandaag begeleiden wij het jongerenparticipatieproject. En daarin begeleiden wij jongeren die wat terug willen doen voor hun wijk. En vandaag staat het tuintjesproject op de planning. Het zijn jongens van 14 tot 16 jaar, allemaal hier uit de Afrikaanderwijk. Het hebben van een bijbaantje, het aanleren van sociale vaardigheden, dat is wat we ze gewoon mee willen geven. En dat pakken die jongens gewoon hartstikke goed op. Heb je er zin in om de weer aan te gaan werken aan de tuin? Ja. Ja, waarom? Gewoon kunnen we gewoon weer werk gaan die mensen blij maken, de bewoners. Wrong call. Hit it in a bad place. Dit zijn mijn toppers en die toppers die gaan dromen om in de toekomst toch wat te worden in de maatschappij. Help elkaar. Die andere? Verdient hij ook nog een beetje een zakcentje aan? Ja, zakcentje. Ja. Maar is wel heel weinig, hè? Maar maakt niet uit. Nee, maakt niet uit. Je krijgt een goed gevoel ervan. Ja, waarom? Ja. Superleuk. Je kon in het begin helemaal niet lopen hier. Dus ze hebben heel wat werk gekregen de afgelopen weken. Nu even de onkruid allemaal eruit halen. Proberen ze wegwijs te maken in het arbeidsleven. Die jongens worden ook een beetje betaald. Ze doen het niet voor niks. Ja. Waarom is het nou zo belangrijk? Kijk, uiteindelijk verrichten ze wel werk. Je hebt ook vrijwilligerswerk waar je een vergoeding krijgt tot maximaal 150 euro per maand. En daaronder vallen deze jongens. We voelen ons meer gewaardeerd door de oudere mensen. We beginnen ons steeds liever te vinden. Het maakt mij ook zelfverzekerder en maakt me ook een beetje blijer. Ik doe het ook gewoon om een beetje bij te verdienen. En ook gewoon, het vindt het ook leuk met mijn vrienden. Ja, we maken soms gewoon wel grafjes. En zo houdt ze het lol in. Yo. Wat kan boys, jullie zijn? Wat was het weer? Yo. Wij vinden het wel. JPP Afri. JPP Afri.